Welkom bij het programma De Man achter de minister. Mijn naam is Rut Zinkler en vandaag ga ik in gesprek met minister Armand Achaibersingh van Financiën en Planning. Goedemorgen minister. Goedemorgen Rut. Welkom. Dankjewel. Fijn dat u tijd heeft gemaakt in uw drukke schema om bij ons aan te schuiven. Ik vind het leuk om hier te zijn. Ja? U heeft de vragen nog niet gehoord. Nee, dus. Maar goed, het zal meevallen denk ik. Ja, dus zeker weten, zeker weten. Ja. We beginnen met het eerste segment en dat gaat over privé. O jee. Ja. Uit wat voor soort gezin komt Armand Achaibersingh? Ik kom uit een groot gezin. Een gezin van 10 kinderen. Waarvan ik samen met mijn tweelingzus de jongste ben. Of de jongste zijn. Ik zal niet zeggen arm gezin. Maar ook niet uit een rijk gezin. Maar een bijzonder gelukkig gezin. Ja. En daar bouw ik op voort. Ja. Maar bijzonder, u heeft een tweelingzus. Ik heb een tweelingzus. Ja, hoe heet zij? Lalita. Lalita? Ja. En hoe was het om als tweeling en ook nog als Benjamin jongste van een zo'n groot gezin op te groeien? Nou, leuk. Ja. We hebben een bijzondere band, maar dat hebben we met z'n allen. Ondertussen zijn een zus en een broer van mij overleden. Maar de band tussen de kinderen in het gezin en de ouders is bijzonder. Ja. Ik kan me geen dag herinneren dat we ruzie met elkaar gehad hebben. Maar als jongste is het niet altijd even leuk geweest. Nee. Niet omdat je gepest werd, maar jij werd naar de winkel gestuurd. En jij moest de dingetjes doen voor je oudere broers en zussen. Ja. Maar ik kijk er met ontzettend veel plezier op terug. Ja, leuk. En waar zijn jullie opgegroeid? In Paramaribo of elders? In Paramaribo, in een zijstraat van de Quattaweg. De Nagelstraat, laat me specifiek zijn. Ja. Een gemengde straat, waarbij alle Surinamers van alle pluimage gewoond hebben. Dus ik heb een bijzondere jeugd gehad. Ja, want wat voor soort jongetje was Armand? Ondeugend. Ja. Heeft u veel straf gehad? Ik heb wel eens straf gehad. Ja. Of het veel is relatief natuurlijk. Maar een jongen die niet ondeugend is wat mij betreft geen gezonde jongen. Dan moeten de ouders even kijken wat er aan de hand is. Maar in die tijd was het fruit stelen bij de buren, spelen op straat. En als je geroepen werd in de vooravond om naar huis te komen, dan even niet luisteren. Ja. Want je wilde even doorgaan met voetballen op straat en met je vrienden. Dat soort kattenkwaad, dus niet echt geweldige dingen. Dingen die kinderen in die tijd allemaal deden. Ja. Dus ja, ik was een normale Surinaamse jongen. Ja. Ja, en wat waren uw dromen? Wat wilde u worden als jongen? Gek genoeg wilde ik politieman worden. Aha. Mijn oudste broer heeft bij de politie gezeten. En in die periode wilde ieder jongetje wilde politieman of militair worden of piloot. Brandweerman, piloot, ja. Dus ik wilde ook politieman worden. En ik heb er ook naar gesolliciteerd hoor. Toen ik, want we zijn verhuisd naar Nederland op een gegeven moment. Toen ik van de middelbare school kwam, heb ik er naar gesolliciteerd. Ik wilde naar de politieacademie in Apeldoorn. Maar ik ben misschien voor mijn geluk niet aangenomen. Dat heeft een bijzondere reden. Maar daarna wilde ik accountancy gaan doen. Ja. En daar ben ik in doorgegaan. En op welke leeftijd verhuisde u naar Nederland, minister? Is wel een impact van voetbal op straat in Suriname en naar welke stad ging? Ja, absoluut. Ik denk dat we 12 of 13 waren toen we verhuisden naar Nederland. Het was wennen. Het eerste jaar was heel moeilijk, veel heimwee. Op een gegeven moment ga je naar school en je maakt vrienden en dan pas je je aan. En ik heb dus een deel van mijn jeugd in Suriname gehad, maar ben ook opgegroeid in Amsterdam. Ik ben daar naar school geweest. De beste stad in Nederland natuurlijk. Ja, Amsterdam is mijn stad. Ja, 020 all the way. Ja, maar het verlangen om terug te komen naar Suriname, omdat je op een dergelijke leeftijd teruggaat en je neemt de herinneringen van je jeugd mee.
is altijd groot gebleven. Vandaar dat we besloten hebben op een gegeven moment ook terug te komen naar Suriname. Ja, maar u heeft daar dan de accountancy gestudeerd en dan teruggekomen of heeft u... Nee, ik Hoe is het gegaan? ben teruggekomen en ik heb van hieruit, ik was daar al begonnen met de studie en ik heb het van hieruit voortgezet. Oké, mooi. En u heeft nu zelf een gezin? Ik heb een gezin, ja. Ja. Bent u een strenge Surinaamse vader, zou u zeggen? Dat zouden mijn kinderen moeten beantwoorden. Elke vader is streng, denk ik. Zeker naar hun dochters toe. Ja. Ik heb een zoon en een dochter. Ja. Mijn dochter is nu zelf moeder. En die zegt ook wel eens tegen mij en haar moeder van, nou, nu begrijp ik die strengheid, omdat ze zelf nu moeder is. En wanneer wij de kleinkinderen verwennen, dan zegt ze, pa, je verwent die kinderen. Dan zeg ik, ja, is payback time. Ja, maar dat hoor je heel vaak, dat ouders dan streng zijn voor hun kinderen. En voor de kleinkinderen zijn ze helemaal super soft. Zijn heel anders tegenover hun kleinkinderen. Ja, die zijn bezig te spoilen. En dan mogen die kinderen, je eigen kinderen, hun kinderen opvoeden. Ja, toch? Ja. Want welke lessen of welke ervaringen uit uw eigen opvoeding die u heeft gehad van uw ouders, zag u terug in de opvoeding van uw kinderen? Nou, het eerste wat wij meegekregen hebben van onze ouders is je best doen op school en proberen iets van je leven te maken, proberen zelfstandig door het leven te gaan, je niet afhankelijk op te stellen van anderen. En dat heb ik geprobeerd, of hebben wij geprobeerd onze kinderen mee te geven. Ik denk dat het aardig gelukt is als ik zie waar ze terecht gekomen zijn. Maar daar zijn we bijzonder trots op. Dat we zelfstandig door het leven kunnen gaan. Overigens al mijn broers en zusters. En dat zijn de lessons die we meegekregen hebben van onze ouders. En ook overgedragen hebben aan onze kinderen. Aan de kinderen, heel mooi. Nou, dank minister voor deze inkijk in de privé, een stukje privé en een stukje verleden van Armand. Ik ben blij dat u niet meer vraagt. Nee, we vragen bewust niet naar alle stoute dingen. Nee hoor, dat zullen we off camera over hebben. Ja, dank u wel minister. Graag gedaan. Dit was het gedeelte over privé van minister Armand Achaibersing van Financiën en Planning. En we gaan vervolgens naar het tweede segment, de stellingen. In het tweede segment leg ik 3 stellingen voor aan de minister. Ik ben benieuwd wat zijn reactie zal zijn. Minister Achaibersing, de eerste stelling is, als mannelijke minister moet je streng en autoritair zijn, anders lopen de mensen helemaal over je heen. Nee hoor. Nee, het gaat om je uitstraling. Je hoeft niet per se streng te zijn. Het gaat erom hoe je mensen weet te motiveren om met je mee te gaan in datgene wat je wil doen. En daar is openheid en eerlijkheid voor nodig. Strengheid is daar niet echt voor nodig. Nee. Strengheid dwingt mensen ergens toe. Ja. Dat moet je niet doen. Je moet mensen weten te overtuigen van je argumenten en dan krijg je ze echt wel mee. Mensen gaan erover nadenken, dus strengheid is echt niet echt nodig hoor. En autoritair zijn nou helemaal Absoluut niet. Nee. Heel mooi. De tweede stelling is, als het aan mijn gezin ligt, denk ik absoluut niet aan een tweede termijn. Dat klopt. Volmondig. Nee, het heeft een grote impact op je privéleven. Ja. Ik zie bijvoorbeeld mijn kleinkinderen nauwelijks. Dat zou wat meer moeten, vind ik. Ik wil ze zien opgroeien. Ik zie mijn familie nauwelijks. Ook dat omdat ik eerder aangegeven heb dat we een vrij hechte band hebben en vrij vaak bij elkaar zijn en alle soort tories praten over vroeger. En, dus het heeft een behoorlijke impact op je leven. Ik ben bang dat een tweede termijn er voor mij niet meer in zit. Oké. Nee. Nou, dat kan ik me wel goed voorstellen. Zeker als je zo'n hechte familieband hebt, is het gewoon jammer als je zo weinig ziet. Het vraagt veel. Ja. Oké. Dank u wel. En de derde en laatste stelling is, als mannelijke minister zie ik het belang van vrouwen in de politiek. Absoluut. Het is bewezen dat vrouwen, misschien is het jammer dat ik het als man moet zeggen, vrouwen veel meer gedaan krijgen.
En veel eerder naar vrouwen geluisterd wordt dan naar mannen. Ja, toch wel? Mannen hebben veel meer overredingskracht nodig dan vrouwen. Nee, maar het is ook zo. Ja. Ik vind dat vrouwen veel meer mogen deelnemen aan het politiek bestel en plek moeten opeisen ook. En dat bewijzen de vrouwen in het kabinet ook. Mijn collega's, ik kan geruststellen dat ik bijzonder trots op ben dat ik met ze mag samenwerken en ook veel leer van ze. Dus absoluut, meer vrouwen in het machtscentrum en het politiek bestel. Ja, heel mooi. We hebben alle 6 van uw vrouwelijke collega's vorig jaar gesproken. Er waren ook hele mooie uitzendingen. Ze hebben geen gekke dingen over mij gezegd, toch? Nee hoor, nee hoor. Nee, anders zou ik het u niet vertellen. Nee. Ja. Nee, maar ik ben het met u eens. Natuurlijk, ik ben van de Vrouwen Empowerment. En ik zie ook, dus, hier in Suriname doen we het helemaal niet slecht trouwens. Nee. Hè? Van de 17 ministers zijn er 6 vrouwen. Dus dat gaat al helemaal de goede kant op. En ik onderschrijf wat u zegt, dat we meer balans moeten hebben. Het is laatst ook bij me langs gegaan. En inderdaad, 6 vrouwen als ministers. Maar ook als je kijkt naar het parlement, dan zie je dus ook een behoorlijk aantal vrouwen vertegenwoordigd. En dat is een goede ontwikkeling, daar sta ik achter. Ja, heel mooi. Dank u wel. Ja. Dit waren de reacties van de ministers op de 3 stellingen. Van de stellingen gaan we naar het volgende segment. Carrière, ambitie en ministerschap. In het derde segment ga ik het met de minister hebben over carrière, ambitie en zijn ministerschap. Minister Achaiber Singh, wat deed u hiervoor, voordat u minister werd? Ik was CEO van Azuria. Ja. Een baan die mij heel erg beviel. Ik ben ongeveer 35 jaar geleden begonnen bij Azuria. En ben opgeklommen tot CEO. En dat was mijn laatste baan voordat ik minister werd. Ja, want had u een ministerschap voor uzelf gezien in uw carrière? Nee, ik ben nooit politiek betrokken geweest. Wel politiek geïnteresseerd. Zeker op dit niveau moet je de politieke ontwikkelingen volgen. Maar ik heb nooit geparticipeerd in politieke bijeenkomsten en politieke discussies. En gek genoeg werd ik op een gegeven moment gevraagd om minister te worden. Ja, hoe reageerde u? Ik zal niet vertellen wat ik gezegd heb aan de eerste persoon die mij gebeld heeft. Ja. Maar goed, toen bleven de telefoontjes komen. En op een gegeven moment ook van de huidige president. En misschien moet ik het zo zeggen, ik ben ervoor gezwicht. Ja. Om de volgende redenen. Dat ik gezegd heb, oké, je kan aan de kantlijn staan en kritiek leveren. Maar wanneer je gevraagd wordt je schouders onder het werk te zetten, dan moet je niet wegblijven. Ik ben een persoon die altijd ervoor gaat om problemen op te lossen. Ik wist dat we grote problemen hadden in macro-economische zin. En dat maakte dat de adrenaline ging stromen. Ja. En heeft er ook mij toe bewogen, kennelijk in mijn hersenen ergens, van oké, ga je best doen en kijk wat je ervan kan maken. Ja, dus op een gegeven moment heb ik tegen de president gezegd, oké, ik kom helpen. Ja, als zoveel mensen u vragen, dan kan je bijna geen nee meer zeggen. Nee, hè? Dan wordt het lastig. Dan ben je instrument van het volk en dan moet je je overgeven daaraan. Ja, en waar ligt uw grootste uitdaging? Nou kunnen we dat zelf ook wel een beetje bedenken, maar wat zou u zeggen, waar ligt uw grootste uitdaging als minister van Financiën en Planning? Een heleboel mensen zouden denken dat ik zou zeggen, het schuldenvraagstuk, het macro-economisch vraagstuk, de begroting op orde krijgen. Maar dat is het niet. Het is om die economie weer op gang te brengen. Zodanige maatregelen te treffen om de productie te stimuleren. Zodat die economie weer gaat rollen, werkgelegenheid gecreëerd wordt en dat er sprake is van een behoorlijke economische groei. De problemen die we hebben gehad, dat zijn uitdagingen en ik heb een levensopvatting, voor elk probleem is er een oplossing. Ja.
Je moet nooit bij de pakken gaan neerzitten, want anders ga je het nooit kunnen oplossen. Creëer je nog meer problemen. Maar de uitdaging en de ambitie is om deze economie weer aan het rollen te krijgen, om het zo uit te drukken. Zodat er sprake is van welvaart en welzijn voor iedere Surinamer. Ja. En dat gaat mij een gelukkig mens maken. Ja, dat is een heel mooi streven en daar gaan we wat mij betreft allemaal voor. Want ja, we hebben natuurlijk 2 jaar stilgelegen eigenlijk, hè? Door de pandemie ook. Dus ja, dat is niet helemaal waar. Of is dat niet helemaal waar? Zie ik dat verkeerd? De pandemie heeft een grote druk gelegd op de economie. Als je bedoelt dat die economie een downturn heeft gemaakt, ja, dat is waar. Maar we hebben veel gedaan om het tijd te keren en uit het dal te klauteren. En daar zijn we behoorlijk goed in geslaagd. Ja. Op eigen kracht, want we hadden nog geen support tot afgelopen december. Klopt. Van buitenuit. Op eigen kracht zijn we ingeslaagd. Ik moet zeggen, jammer genoeg met pijnlijke maatregelen, maar in mijn optiek noodzakelijke maatregelen. Het laat me niet onbewogen hoor dat we die maatregelen hebben moeten treffen en grote delen van de bevolking pijn hebben moeten doen. Maar ik zeg, laten we de pijn liever in 1 keer nemen dan dat we het uitsmeren over een langere periode. Want zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Ja, als je die pleister dan moet trekken, ja, dan precies. Liever in 1 keer. Ja, dus, maar ik denk dat we daar redelijk goed in geslaagd zijn. En zoals ik eerder aangaf, zijn we nu die start aan het maken naar groei van de economie. En ik hoop dat iedereen, geen uitgezonderd, geen enkel Surinamer uitgezonderd, mij daarin gaat steunen. Ja, want u bent nu inderdaad 2 jaar minister, hè, komende juni. En u gaf het al een beetje aan, dingen laten u niet onbewogen. Mensen hebben veel kritiek, want niet iedereen ziet natuurlijk de langetermijnvisie. Mensen voelen het in hun portemonnee. Ja. En dan krijg je boze reacties, heel veel dingen op social media. Ja. Hoe gaat u daarmee om als minister zijnde? Ik was me er bewust van dat een politieke baan, en zeker een baan als minister, veel kritiek met zich zou meebrengen. Want niet iedereen is het met je eens. Niet iedereen begrijpt waarom je bepaalde maatregelen neemt, waarom je bepaalde beslissingen neemt. En misschien moeten we dat ook veel beter uitleggen. En niet denken dat mensen begrijpen wanneer je dingen zegt zoals je denkt dat je het zou moeten zeggen. Dat moet misschien veel beter uitgelegd worden. Dus ik had er rekening mee gehouden dat er kritiek zou zijn. Waar ik geen rekening mee gehouden had, en dat was even wennen, waren die persoonlijke aanvallen. Ja. Niet alleen op mij, maar op mijn familie. Maar goed, ook dat went, omdat, weet je, als je met een zuiver geweten en met alle zuivere bedoelingen erin zit en geen hidden agenda's hebt, dan neem je dit op de koop toe, omdat je weet waarvoor je het doet. Dat brengt je dan tot rust. En zo kom ik tot rust en accepteer ik de kritieken, omdat ik weet dat men uiteindelijk eens een keer gaat beseffen dat de maatregelen en de beslissingen genomen zijn for the benefit of all. Om iedereen het beter te laten hebben. Ja, het is wel jammer alleen dat het zo gaat dat mensen zo persoonlijk worden. Hè? Ja, dat mensen soms vergeten dat jullie als ministers ook mensen zijn. Ja. En dat je geraakt wordt door dingen die er over u en over uw gezin vooral gezegd worden. Ja. Ik denk dat mensen zich dat beter kunnen beseffen. Ja, ik hoop het. Maar dan nog besef ik dat het gaat blijven. Ik hoop dat het in mindere mate plaats zal vinden. Ja. Maar je leert het accepteren. Je zou het misschien niet accepteren als je niet een rein geweten had en daar wakker van zou liggen. Je leert het accepteren en in die fase ben ik. Omdat ik met echt een rein geweten mijn werk probeer te doen, samen met de mensen die mij daarin ondersteunen. En ik doe het ook ten faveur van ook die mensen die zoveel kritiek hebben.
En dan hoop ik dat ze een keer gaan beseffen dat ook zij het beter zullen hebben op basis van de beslissingen die genomen zijn. En als we het hebben over uw werk en over het beleid dat u uitzet, in hoeverre bepaalt u als minister het beleid of is dat met de hele ministerraad? Hoe gaat dat eigenlijk? Ik heb geen idee. Ja, nou, ik heb een behoorlijke groep van experts om me heen verzameld. Ik moet zeggen, op het ministerie ben ik goede mensen tegengekomen. Ja. Mensen die kennis van zaken hebben, maar misschien niet de ruimte hebben gehad om mee te gaan en hun ideeën te ventileren en ook uit te voeren. Die ruimte hebben ze allemaal van mij gehad. Je weet dat een van de kritieken was dat ik niemand vervangen had toen ik daar kwam. Ik heb iedereen het voordeel van de twijfel gegeven en ik heb goede mensen aangetroffen daar. En ik moet zeggen, dat zijn de mensen die mij ondersteunen. Daarnaast heb ik een heleboel mensen die mij als adviseur ondersteunen. Dus het beleid wordt niet alleen door de minister bepaald. De minister draagt uiteindelijk de verantwoordelijkheid, dus die heeft het laatste woord. Maar het beleid wordt door een heleboel mensen mede bepaald. En ik luister naar iedereen en ik neem de goede dingen mee, we discussiëren. En ik moet zeggen, tot nu toe hebben we alle beslissingen op basis van consensus genomen. Ja. In de ministerraad is het wel zo dat de minister van Financiën het uiteindelijke woord heeft als het gaat om financiën. Dat is de president uiteraard aan het eind. Maar we voeren ook stevige discussies in de ministerraad als het gaat over de economie en financiën. Dus ook daar maken we beslissingen op basis van consensus. Ja. Ja. En u heeft een hele drukke agenda, een druk ministerie, een grote taak. Hoe ontspant minister Armand Achai-Bersin aan het eind van zijn werkweek? Nou, mijn werkweek is 7 dagen in de week. Ik ontspan 's morgens heel vroeg. Ik was gewend voor mijn ministerschap te trimmen 's morgens en ik begin 6 uur in de ochtend te trimmen. En je gelooft het niet, ik was me aan het voorbereiden voor de halve marathon in Miami. Ja. Nu zitten mijn vrienden in Miami Klopt. om het te lopen. Ja. En toen kwam COVID en toen werd ik minister, dus dat was in 1 keer afgelopen. Omdat ik elke ochtend om 7 uur ochtend begon met vergaderingen met mijn team in de voorbereidingen van een overeenkomst met IMF en de schuldeisers. Nu is dat wat rustiger, dus ik heb het weer opgepakt. Dus ik probeer 's morgens vroeg te lopen en een beetje te trimmen om energie op te doen. Ja. 's Avonds kan ik het niet, omdat ik vaak vrij laat 's avonds terugkom. Maar 's morgens als ik dit gedaan heb en lekker kan uitzweten, dan begint u de dag gewoon fris en met energie. Ja, precies. Ja. En ja, dat doet me goed. Ja. Ik heb gevoetbald en ik wil dat weer oppakken, maar ik moet daar de tijd voor zien te vinden. Ja, gaat komen. Gaat komen, daar ben ik van overtuigd. Oké, dank u wel, minister. Dit was het segment over carrière, ambitie en ministerschap.
Wilt u een royal treatment in een prachtige ambiance met eten en drank van topkwaliteit? Kom dan naar restaurant L'Hermitage. Mooi gelegen aan de Henkilaan nummer 85. Onze service zult u nooit meer vergeten. L'Hermitage, ook voor jou. We gaan met minister Armand Achaibersingh een spel spelen. Het woord... Zegt u? Ja, bent u bang? Het woord associatiespel. Het valt mee, minister. U krijgt van mij enkele woorden voorgeschoteld waar u spontaan op kunt reageren, zonder al te veel na te denken. Ik ga het proberen. Ja? Gaat u lukken? Normaal moet ik lang nadenken, maar ik ga het proberen. Ik ga mijn best doen. Ik weet het zeker. Het eerste woord is ambitie. Ambitie heb ik al gehad. Ik heb alles gedaan in mijn leven wat ik graag zou willen doen. Ik heb de top van de financiële sector bereikt. Mijn ambitie is nu om Suriname weer op spoor te krijgen, de economie met name. Ja. En die economie te laten groeien zoals ik dat eerder zei. En dan denk ik dat ik een tevreden mens zal zijn. Want wat hierna dan, heel kort? Als u minister af bent? Meer tijd aan mijn hobby's, aan mijn familie en mijn gezin besteden. Oké. Ja. Mooie ambities ook. Ja. Het tweede woord is Suriname. Dat ben ik. Suriname ben ik en Suriname zit in mij. Ik ben een Surinaamse jongen, zoals ik je eerder zei, van Hindoestaanse afkomst. Maar dat maakt me niet minder Surinamer. En ik heb vrienden in alle geledingen van Suriname. En weet je, als je in het buitenland bent een week, dan verlang je terug naar dit mooie land, naar Suriname. En dat moeten we vasthouden. Dit land is mij heel erg dierbaar. Ja, ik voel het helemaal macho. Absoluut niet. Nee. En daar ben ik niet van gediend. Nee. Ik hou daar niet van. Ik hou van mensen die zichzelf zijn, spontaan zijn en zichzelf zijn. Ik hou niet van macho gedrag. Nee. Goed zo. Ik weet niet of ik dat uitstraal. Nee hoor, zo heb ik u niet leren kennen en ik heb ook niet het idee dat u dat gedrag vertoont. Nee. Overvolle agenda. Dat heb ik nu zeker. Ja. En ik moet proberen daar wat meer balans in te krijgen. Omdat een overvolle agenda brengt verdeelde aandacht met zich mee. En als ik iets doe, dan wil ik daar mijn aandacht volledig op concentreren. Dus het is nog een uitdaging om de agenda goed te balanceren. En dat is wat ik wil meegeven. Een overvolle agenda kan nooit goed zijn. Nee, zeker niet te lang. Nee. En vrije tijd? Heb ik te weinig nu. Ik zou dat graag meer willen hebben. Maar dat gaat komen. Maar tijd moet je soms ook maken. En ik heb net verteld, ik sta 's morgens vroeg op, automatisch. Mijn biologische klok. En ik probeer die tijd aan mezelf te besteden door echt energie op te laden. Dus ja, ik hoop dat ik na mijn ministerschap van mijn vrije tijd ten volle kan gaan genieten. Ja, zeker weten. Ja. Partnerschap. Heel belangrijk. Partnerschap moet gebaseerd zijn op vertrouwen. Dat is de eerste conditie. Je moet elkaar volledig kunnen vertrouwen. Je moet op elkaar kunnen rekenen. En dan zeg ik, dan ben je een goede partner van elkaar. En bij mij, ik kan dat heel erg hooglijk waarderen. Ik hoop dat ik ook zo overkom als tegenover mijn vrienden en partners en mensen met wie ik zaken doe. Eerlijkheid, openheid, transparantie, dat zijn zaken die conditioneel zijn in goed partnerschap voor mij. Ja, heel mooi. Ja. En eten, minister Armand? Oh, lekker eten, daar hou ik van. Maar ik ben een gematigde eter hoor, maar mijn eten moet wel goed opgediend worden. Ik hou er niet van dat als ik naar een restaurant ga, dat mijn eten voor mijn neus geschoven wordt en je de indruk krijgt van oké, maak maar op. Ja. Eten moet een event zijn. Een belevenis. Een beleving zijn. Ja. En het gaat niet eens om wat je eet, maar de wijze waarop je het opdient.
En ik hou van lekker eten. Ja, nou, we zitten op een prachtige locatie vandaag. Ja, dus, ja, ik ben jammer genoeg nog niet geweest. Nee. Maar ik denk dat ik vrij snel hier kom. Oké. Ja. En wat is waar we minister Armand Achaibersing voor uit zijn bed mogen bellen qua eten? Ik vind alles lekker. Ik vind een sopropo vind ik even lekker als een varkenshaasje. Een sopropo met warme vis en hete rijst of batjauw. Ja. Maar je kan me ook voor een daalbad uit bed bellen. Ja. Dus veel Nee, van divers. alles. Maakt niet uit. Ja. Of een pom of een roti, het maakt niet uit. Ik ben niet zo kieskeurig wat dat betreft. Ik ben een gezonde eter, ik ben geen overmatige eter. Maar Van alles wat. Van alles wat. Van alles wat. Ja. Oké, en sport? Ik heb voetbal, dat is mijn primaire sport. Ik heb ook verschillende WK's bezocht, dus ik hoop dat ik de ruimte van de president krijg straks in december om ook naar Qatar te mogen. Ja. Ik heb een groep vrienden waar ik grote toernooien bezocht heb. Ik heb zelf ook gevoetbald tot het ministerschap op de vrijdagavond. Voetbal. Maar joggen, trimmen, lekker lopen, dat vind ik ook wel lekker. Ja, dat ontspant, hè? Dat ontspant. Uw Ja. favoriete voetbalclub? Barcelona. Barcelona. Je bent geen vrienden met Amar, denk ik. Nee, dat weet ik, dat weet ik. Ja. Ja, maar dat neemt ook minder af. De club wordt ook bepaald door de spelers die daar spelen, toch? Ja. Maar ik moet zeggen, ik heb de laatste tijd ook geen tijd gehad om Om naar echt goede te kijken. wedstrijden te kunnen kijken. Dus, maar Barcelona is Barcelona is uw favoriete ja, club. Ja. En in Suriname, want vaak gaan mensen denken, hé, maar wat about Suriname? Mijn club was altijd Transvaal geweest. Oké. Ja, Ja. Transvaal. En ik beelde me in, want ik heb vroeger als jongetje gekiept, dat ik de keeper van Transvaal, toen Baron, dat ik Baron was. Je Ja. weet, je associeert je met goede voetballers, Ja. toch? Dus dat zijn leuke herinneringen. Mooi. Ja. Het laatste woord, minister Achaibersing, toekomst. Nou, ik ik weet zeker dat Suriname een mooie toekomst tegemoet gaat. Het enige wat ik vraag is een beetje geduld en optimisme. Ja? Want ik merk dat we vaak een beetje in het negatieve belanden. Een stukje optimisten. Suriname staat een mooie toekomst tegemoet. Wat dit land ons te bieden heeft, moeten we niet onderschatten. Alleen, het is wat wij er zelf van maken. Klopt. En wat we hebben gehad, ik verval dan misschien in een politieke statement. Wat we hebben gehad mag nooit meer terugkomen. We moeten er als volk voor zorgen dat wij Suriname beschermen. En ervoor zorgen dat Suriname vooruit gaat, een welvarend land wordt. Want die potentie is behoorlijk aanwezig. Klopt. En laten we daar samen, laten we de hand in één slaan en samen aan werken. Ja, samen de En dan schouders komt het goed. eronder. Ja, dan komt het goed, daar ben ik van overtuigd. Oké, dank u wel, minister. Mooie associaties op de woorden. Dankjewel, Rut. Bedankt. Ik vond het aangenaam, dit gesprek. We zijn nog niet klaar. Nee? Nee, hè? Oké. Maar wel met de woorden. Ja. Dank u wel. Dit was het woord associatiespel. En we gaan naar het laatste segment, waarin we het met de minister gaan hebben over leiderschap en legacy. Leiderschap en legacy. Minister, u bent als minister een voorbeeld, een rolmodel. Mensen kijken naar u, we hebben het al een beetje erover gehad. Hoe gaat u om met deze verantwoordelijkheid? Nou, het is een zware verantwoordelijkheid. Maar als je er met een open mind in staat, open bent, eerlijk communiceert, Ja. de mensen vertelt waar het precies om gaat, dan denk ik dat je een heleboel mensen meekrijgt. Hè? Dat is waar het om gaat. Ik besef, en ik heb dat ook ervaren, dat niet iedereen dat weet te waarderen. Misschien omdat ze het niet altijd goed begrijpen. Maar vaak steek ik de hand in eigen boezem en zeg ik van, maar heb je het wel goed overgebracht? Ja. Heb je de mensen wel op de juiste wijze verteld waar het om gaat? Misschien ligt het wel aan jou. Ja, aan de manier van communicatie. Ja, want je moet proberen de boodschap zo open en eerlijk en transparant mogelijk over te brengen. Dus dat lukt niet altijd.
Maar ik probeer het vanuit een rein geweten en vanuit alle eerlijkheid te doen. En ik hoop dat het gewaardeerd wordt. En wie zijn uw rolmodellen? Wie inspireert u? Nou, dat zijn de grote in de wereld. Een Nelson Mandela, een Mahatma Gandhi, een Martin Luther King. Dat zijn grote mensen die inspirerend zijn geweest. Maar ook in Suriname heb je mensen die, weet je, vanuit mijn jeugd heb ik vastgehouden de relatie tussen Jagannath Lakshman en Jopi Pennell. En dan was ik nog een jongetje, maar dat vond ik al bijzonder. Ja. Omdat je ziet dat twee grote leiders elkaar altijd hebben weten te vinden. Ze waren het niet altijd met elkaar eens, maar voor the good of the country, dus voor hoe zeg je dat, voor het groter belang, hebben ze elkaar altijd weten te vinden. En toen aan waren deze twee leiders, Surinaamse leiders, een inspiratiebron voor mij. Dus maar dat is nodig soms, hè? En Nelson Mandela heeft inderdaad dat ook laten zien aan de wereld. Van je eigen belang is niet het belangrijkste. Je moet in het kader van het grote belang moet je eigen opzij zetten en samenwerken. Ja, kijk, als het eigen belang voorop had gestaan, had ik allang de brui gegeven aan deze baan. Maar je doet het voor het grote belang. En dan moet je bereid zijn om te incasseren. En nogmaals, als je daartoe niet bereid bent, dan moet je er niet aan beginnen. Maar op uw vraag, dus ook deze twee grote Surinaamse leiders zijn inspiratiebron voor mij geweest, omdat zij beide het beste voor Suriname voor hebben gehad. Ja, en welke kwaliteiten, welke leiderschapskwaliteiten van u zelf, of misschien die u bij de anderen heeft gezien of door geïnspireerd bent geraakt, heeft u ingezet om uw ministerie eigenlijk uw eigen te maken? Hè? U bent nu de minister daar, u heeft daar aangegeven goede mensen tegengekomen. Welke van uw kwaliteiten zet u in om echt een goed team daar te vormen en het ministerie echt te bouwen zoals u wilt? Ja, op de eerste plaats luisteren naar mensen. Als de mensen beseffen dat naar ze geluisterd wordt, dan word je bevrucht met een heleboel goede ideeën en kennis. Hè? Daar gaat het om, maar ook je eigen ideeën toetsen bij de mensen. Het gaat niet om vertellen wat je wil en dan verwachten dat de mensen dat zo uitvoeren. Het gaat om overtuigen, argumenten uitwisselen en luisteren, maar ook de dingen overnemen waarvan je denkt van hé, want luister, we hebben niet allemaal de wijsheid in pacht. Nee. We hebben wat kennis, maar iedereen, als je alle kennis bij elkaar vergaart, dan kom je tot veel grotere dingen in staat. Maar dan krijg je mensen ook mee, dus het gaat om teambuilding. Juist. En teambuilding is gestoeld op vertrouwen en de mensen bewustzijn geven van hé, ik ben belangrijk in dit team. Ik ben deel van dit team en ik ben belangrijk, want ik doe mijn deel en dat wordt gewaardeerd. En als je dat kan doen, dan is de leider minder belangrijk. Ja, want mensen die zich gewaardeerd voelen en die op hun kennis worden aangesproken, die gaan automatisch, denk ik, meer en beter bijdragen. Ja, klopt. Nou hebben we het in het vorige segment al een beetje gehad over vrouwen. Ziet u een vrouwelijke president in onze toekomst? Jawel. Ja? Jawel. Hoe snel zijn we ready? Nou, misschien sneller dan we denken. Ja? Ik ga geen termijn noemen, want dan ga ik andere mensen die misschien wel ambities hebben voor het hoofd stoten. Nee, maar ik zie genoeg capabele vrouwen rondlopen die in staat zijn om president te worden in Suriname en ook een hele goede job te doen. Ja. Daar ben ik van overtuigd. Zijn we als mensen van Suriname ready voor een vrouwelijke president, denkt u? Ik denk het wel. Ik denk dat het bewustzijn steeds groeit. Ja. En dat de Surinaamse bevolking steeds meer ready wordt om te kiezen voor een vrouwelijke president. Ja. En als laatste vraag van het programma. Wat wilt u nalaten aan de generaties die na u komen en met name de jonge mannen van Suriname? Ik hoop dat ik inderdaad als rolmodel gezien kan worden. Ik hoop
en het gaat niet om mij. Het gaat om je ondergeschikt te maken aan je eigen. Want ik had echt kunnen gaan genieten hoor. Aan je eigen belang. Soms concessies doen, soms dingen die je graag zou willen doen, even opzij zetten voor het grote belang. Voor het land waar je zoveel van houdt. En ik hoop dat de jongelui, en dat is niet alleen de jonge mannen, maar ook de vrouwen, die naar me luisteren op dit moment dit meenemen. En erover gaan nadenken en kunnen zeggen, hé, ik wil dat ook doen voor mijn land. Het land waar mijn kinderen en kleinkinderen in moeten opgroeien. Het land waar iedereen zich gelukkig in voelt. Want Ruud, ik heb me altijd gelukkig gevoeld in dit land. Ja. Ik heb verteld over mijn jeugd. En dat is wat ik iedereen toewens. Ja. Ja. Ik heb een fantastische jeugd gehad hier in Suriname voordat ik naar Nederland ging. Ik heb ook een goede tijd gehad in Nederland hoor. Amsterdam toch? Ja, natuurlijk, Amsterdam. Maar dat wens ik ook alle Surinamers toe. Ja. En het gaat niet om wat je bezit. Nee. Of wat je niet bezit. Het gaat om hoe je je voelt en hoe je je kan bewegen in Suriname. En wat je van binnen voelt. En dat wil ik de mensen achterlaten en meegeven. Ja, heel mooi. We zouden nog uren kunnen praten, denk ik, minister. Maar u heeft daar de tijd niet voor en wij helaas ook niet. Maar ik wil u heel hartelijk bedanken dat u vandaag wel de tijd heeft gevonden in uw agenda om bij ons te zijn. En ik laat u niet met lege handen weggaan. Oh, ik moest hier zijn, want ik kon u niet weigeren. Nee. Want u bent soms streng. Nee, grapje hoor. Nee, maar ik vond het een heel leuk gesprek, Ruud. Ik dank je ook voor de gelegenheid dat ik heb mogen vertellen hoe ik in elkaar zit en wat ik doe. En ik vond het ook een heel fijn gesprek. Nou, gelukkig, we zijn daar heel blij mee. En u krijgt van het SHB, Surinaamse Rumhuis, een fles Borgo aangeboden. Oh, dankjewel. Ik denk dat u er zeker van gaat genieten op de spaarzame vrije momenten die u heeft. Dankjewel. En dit wil ik u ook aanbieden van zeepfabriek Joab. Die hebben hun nieuwe mannenlijn gelanceerd. De ministers die hier komen in het programma, die zijn de eerste die het krijgen. Er zit een haarlotion in, een baardlotion, een haarlotion, scrub. Wat moet ik met een haarlotion? Nee, maar in dank aangenomen, daar zal goed gebruik van gemaakt worden. Er zit van alles in, er zit zeep in, er is vast wel iets wat u kunt gebruiken. U heeft nog wel een paar haren, minister. Ja, toch? Nee, maar heel erg bedankt. Wordt allemaal een echt Surinaams product, natuurlijke producten, natuurlijke Surinaamse dingen. Dat is wat we moeten hebben. Ja. En ik zou alle Surinamers aansporen om meer het Surinaams product te waarderen. En te kiezen voor het Surinaams product. Ik zal hier goed gebruik van maken. En ik ga het smeren op mijn hoofd en kijken of mijn haar gaat groeien. Misschien krijgt u een grote afro. Dankjewel. Dank u wel, minister. Ja. Ik ben Armand Tjeibersing, minister van Financiën en Planning. Mijn quote is Dream your dreams. Ga je doelen achterna. Er zijn geen obstakels, er zijn uitdagingen en daar word je alleen maar sterker van. Realiseer je doelen. We zijn aan het eind gekomen van het programma De Man achter de minister. Vandaag met minister Armand Tjeibersing van Financiën en Planning. Mijn naam is Ruud Sinkler en bedankt voor het kijken.
This is another Supreme production. Supreme TV.